Ja, beste kijkers, wij zijn nu in het Scheldetheater. En in het Scheldetheater is nu de start van de eerste repetitie van de Gouden Dans. Een heel mooi project voor mensen die even willen dansen. En we gaan in gesprek met Martijn. Gouden Dans is een project wat we in Terneuzen gaan doen. Het is een dansproject voor en door ouderen. Dus Gouden Dans is een landelijke stichting die, ik geloof wel op 34 locaties, een dansvoorstelling hebben gemaakt met ouderen. Dus het is een cultuurparticipatieproject. Dus we gebruiken cultuur als middel om mensen eigenlijk samen te brengen. Mensen elkaar te laten ontmoeten en samen een voorstelling maken in dit geval. Dus het gaat om een dansvoorstelling. Gaan ze in 15 weken repeteren samen met een choreograaf van de Stichting Gouden Dans. Gaan zij een dansvoorstelling maken over het thema Porgy and Bess. Want dat, voor Terneuzen dachten wij, dat moet natuurlijk om de muziek en het thema van Porgy and Bess gaan. En we staan hier in het Scheldetheater, want hier gaan de repetities door. En hier gaan ze uiteindelijk ook de voorstelling spelen in de grote zaal. Martijn, we zijn hier in het Scheldetheater en dit is de start van Gouden Dans, de eerste repetitie. En er zijn wellicht 3 groepen die starten. 2 groepen heb je gehad en de 3e groep is nu bezig. Nou, vertel eens, hoe is het allemaal gegaan? Ja, het animo eigenlijk om aan mee te doen aan Gouden Dans was eigenlijk overweldigend. We hadden plek voor 40, we konden misschien wel oprekken naar 50 deelnemers. En die zouden we dan in 2 groepen laten repeteren. Maar we hebben nu inmiddels 65 deelnemers en deelnemsters. En dus we hebben besloten dat we eigenlijk niet mensen af wilden zeggen. Want daar voelden we toch dan wel wat teleurstelling. Mensen willen heel graag meedoen. Maar ook een beetje op basis waarvan ga je dan selecteren. Want of niet goed ter been of wel goed ter been. Nou, we willen juist voor iedereen een plek. Iedereen kan meedansen. Er danst zelfs een mevrouw in een rolstoel gewoon mee. Dus dat kan ook zelfs. Dus we hebben besloten, we geven voor iedereen een plek. Dus we repeteren in 3 groepen. Zoals je zegt, we zijn om 10 uur vanochtend begonnen. En het is nu helemaal eind van de middag. En nu is de laatste groep aan het repeteren. En het is echt, wij van WC Eend. Maar het is echt ontzettend leuk. Het enthousiasme is heel groot. Je ziet dat het af en toe wat overweldigend is. Zeker als er pasjes aangeleerd moeten worden. Maar ze hebben ook 15 weken de tijd. En het is een eerste kennismaking. Ze ontmoeten elkaar voor het eerst. Veel mensen zijn voor het eerst ook hier in het theater. Dus het is al met al een hele mooie dag. Met heel veel enthousiaste deelnemers. En het begin van een heel mooi project. Ik heb ook gezien dat het overweldigend vrouwen zijn. Maar er zitten ook wel mannen tussen, hè? We hebben 5 heren en die hebben we niet onder dwang mee laten doen. Die hebben zich vrijwillig aangemeld. Dus we hebben in ieder geval in iedere repetitiegroep zitten 1 of 2 mannen. En laten we zeggen, we zijn al blij dat we überhaupt mannen gevonden hebben. Maar het is wel het meerdere van wie meedoen zijn dames. Ja. Ik weet in het eerste gesprek dat we hadden dat jij ook nog vroeg van mensen die vrijwillig willen helpen, die kunnen zich melden. Zijn er ook mensen die zich aangemeld hebben? Of heb je nog mensen nodig? Ja, er zijn mensen die zich aangemeld hebben. Sowieso zijn mensen welkom om hier op de maandag, want we repeteren iedere maandag in het Scheldetheater met uitzondering van de schoolvakanties. Dus de kerstvakantie en de voorjaarsvakantie en tweede paasdag natuurlijk op maandag. Zijn mensen welkom om hier te zijn en er moeten 65 man en vrouw moeten koffie en thee krijgen. Daar mag altijd bij geholpen worden. Maar het is voornamelijk naarmate dat we natuurlijk een voorstelling moeten gaan maken. Het zou kunnen dat we daar toch wat op het toneel willen hebben. Toneelbeeld, een decor of misschien wat accessoires of wat kostuums. Dus als mensen daar vooral mee willen helpen, dan mogen mensen zich nog altijd aanmelden. Er hebben zich wel al een paar mensen aangemeld. Maar ook voor de dansers geldt zowel voor eigenlijk alles aan de voorstelling. Zoveel mogelijk mensen die met wat dan ook mee willen doen aan het project, die zijn allemaal welkom. Maar kunnen zich ook nog dansers aan aanmelden? Of zeg je van eigenlijk is dat niet de bedoeling, want dan mis je te veel vanuit de lessen, denk ik, hè? Ja, die is echt vol. Ook omdat we echt nu met 65 deelnemers is het echt wel helemaal vol.
En ook omdat het niet alleen zeg maar, een repetitie is, maar de deelnemers maken samen met de choreograaf ook de voorstelling. Dus ze hebben allemaal vandaag een formulier gehad waar ze ook eigenlijk herinneringen, we vragen om herinneringen te noteren. Dus heb je danservaring? Waar ging je vroeger dansen? Waar danste je op? Nou, het thema van de voorstelling is Porgy and Bess. Dus daar vragen we ook specifiek naar herinneringen. En die willen we ook gebruiken in de voorstelling. Dus ja, dat is heel lastig als je dan bij wijze van spreken na 5 of 6 repetities erbij komt. Want dan ben je dus geen onderdeel van dat maakproces. En dan lopen dingen niet gelijk. Dus voor de dansers is het wel vol. Maar met zoveel succes wat we dit jaar hebben, kunnen we natuurlijk niet uitsluiten dat we het volgend jaar of het jaar daarna misschien nog een keer kunnen doen. Hey, Mr. Bartender, listen here. I ain't here for trouble and have no fear. One scotch, one bourbon, or one beer. My baby started me on the spree. I can't find her and she can't find me. She left this morning, said she wouldn't stay. She's been out all night and it's the break of day. One scotch, one bourbon, one beer. Wat hebben jullie vandaag op de eerste repetitie zo een beetje gedaan? Nou, elkaar een beetje leren kennen hoe we dansen. En het was een beetje stuntelig soms, want je moet de pasjes een beetje indraaien. Het was een beetje moeilijk, maar we gaan oefenen. We gaan thuis oefenen. Ja, Otto zegt van het was allemaal nog een beetje vaag en zo. Is het nu na de eerste repetitie een beetje duidelijker geworden? Ja hoor, het is duidelijk geworden. En ik denk dat we gewoon elke repetitie wat kunnen leren. Ja, ik wist ook niet wat de inhoud was natuurlijk, voordat ik me inschreef natuurlijk. Deze zeggen, Otto, ik kan wat dansen en zo. Maar dat is natuurlijk heel anders dan dit. Hè. Dus je moet die kleine pasjes gelijkmatig zien op te voeren. En natuurlijk gelijkmatig natuurlijk, want dat is de kaart natuurlijk, hè, om dat zo te doen natuurlijk. Ja, hè. volgens mij heb ik enthousiaste deelnemers. Komen we volgende week weer terug? Of, Ja, tuurlijk. Nou, Een uitdaging Vol voor ons. overtuiging hoor. heel goed, heel goed. Nou, dan zou ik zeggen, We houden vast. lekker uitrusten vanavond en dan tot volgende week. Dus, Volgende week. En bedankt. we moeten tegen de stootje kunnen, hè? Zeker weten. Mirjam, eerste repetitiedag. Het is niet de eerste keer hè, dat je Gouden Dans doet, maar je gaat naar een nieuwe plek. Je komt hier naar Terneuzen. Wat verwachtte je ervan om daar eens te beginnen? We hebben natuurlijk een paar informatiebijeenkomsten gehad, maar nu vandaag repeteren. Wat verwachtte je ervan? Het was moeilijk om een verwachting te hebben eigenlijk. Want we hebben een moment gehad samen met alle dansers samen. Er waren er 64. Nou, dat is verschrikkelijk veel. En nu in drie groepen, zeg maar. Dus ik was eigenlijk gewoon heel open, ben ik erin gegaan. Was benieuwd wat ik voor me zou krijgen, maar helemaal leuk. Nu is, we gaan natuurlijk toewijken naar een dansvoorstelling. Ja. Maar die dansvoorstelling die is er eigenlijk nog niet. Die wordt gaandeweg ook gemaakt. Hoe ga je dat doen? Hoe pak je dat aan? Ja, dat is altijd een heel proces. Ik ga wel van tevoren al op zoek naar muziek. Ik maak wel vaste dans ook, zodat zij die aanleren. Maar ik probeer ook een beetje te improviseren. Dus dat er wat bewegingen uit de mensen komen. En dat vind ik eigenlijk het mooiste als dat samenkomt. Maar dat gaat zich gaandeweg vormen. En er zijn ook formulieren uitgedeeld, zag ik. Wat is daar, wat wordt daar gevraagd? Ja, eigenlijk worden daar vragen gesteld over Porgy and Bess. Want ik ken het niet. En sommige deelnemers kennen het heel erg goed. Dus die zijn daar echt vroeger bij geweest. En aan de hand daarvan komen we ook een beetje op de verhalen zeg maar, uit de mensen die meedoen. En dat is nou juist zo interessant. Wat blijft jou na deze hele drukke repetitiedag met tussen 3 groepen, 65 dansers, danseressen. Wat blijft jou nou na deze dag bij? Ja, dat is meestal toch de blijdschap bij mensen die of passen door hebben of helemaal in de beweging zitten. En dat is gewoon fantastisch.
Nou ja, we kijken uit. Het is nog maar het begin. En we kijken heel erg uit naar de komende weken. Dankjewel. Ja, ik ook. Ja, bedankt. Dan geef nog even de eindvoorstelling, de datum even op. Want dan gaan we natuurlijk ook naar kijken. Ja, de dansvoorstelling die is op zondag 19 april om 2 uur. Dus dat is een matineevoorstelling. En dat is eerst de voorstelling kijken. En na de voorstelling dan is er hier in de foyer van het theater is er nog een danssalon. Dus voor de mensen die misschien zeggen, nou die 15 weken naar elkaar dansen, dat hoeft voor mij niet. Maar 1 middagje vind ik nog wel leuk. Kan je eerst naar de voorstelling komen kijken. En dan is hier na de voorstelling met live muziek, is hier op 19 april dus ook nog een danssalon. En dan praten we over het Scheldetheater. We hebben het over de grote zaal, de Douwzaal in het Scheldetheater in Terneuzen. Nou, Martijn, hartstikke veel succes met je groep. Dankjewel.